Mijn naam is oud-gecommandeur en ik heb bij het Practoraat Mediawijsheid onderzoek gedaan naar informatiebeveiliging en privacy. En dan natuurlijk vooral gericht op het MBO. Ik heb een aantal tips heb ik voor jullie opgenomen. Nou, mocht je naar aanleiding van deze tips nog vragen hebben, die kan je altijd bij de functionaris gegevensbescherming, of afgekort FG, kan je die stellen. De FG is een functie die op elke school ook verplicht aanwezig is. Dus weet je niet wie dat is, vraag het eens bij je leidinggevende. En zou ik zeggen, heel veel plezier met het kijken van de tips. Tip 1. Gebruik een wachtwoordmanager. Nou, je kent het wel. Je moet voor elke website moet je een nieuw wachtwoord moet je verzinnen. En naast dat het natuurlijk een heel lang wachtwoord moet zijn, moeten er nog verschillende tekens, hoofdletters, cijfers moeten erin zitten. Nou, allemaal erg veel moeite ook om te kunnen onthouden. Een wachtwoordmanager kan je hier dus heel goed bij helpen. Waarom veel verschillende wachtwoorden ook belangrijk zijn, is omdat het kan zijn dat een wachtwoord die je op een website gebruikt hebt, eigenlijk al bekend is bij hackers. En het komt omdat sommige websites die worden wel eens gehackt. En er wordt een database waar al die wachtwoorden in en gebruikersnamen in staan opgeslagen. Nou, die worden dan gehackt en nou, eigenlijk die gegevens die worden te koop aangeboden op het dark web. En iedereen die kan jouw gegevens dan kopen. En als je dus iedere keer hetzelfde wachtwoord gebruikt, ook al is hij heel complex, dan kunnen mensen of kwaadwillenden kunnen alsnog bij jouw gegevens komen. Nou, waar worden deze gegevens dan voor gebruikt? 1. Kan gebruikt worden om een persoon of een bedrijf af te persen. Nou, denk dan bijvoorbeeld aan ransomware, waarbij bedrijven helemaal op slot gezet worden. En totdat ze een bepaald bedrag aan de hacker betalen, staan al die gegevens op slot. Gebeurt vaker dan je denkt. Nou, kijk vooral, vraag het eens bij jouw ICT-afdeling aan welke wachtwoordmanagers zij aanbieden. Bij het Mediacollege bieden we bijvoorbeeld Dashlane als wachtwoordmanager aan. Tip 2. Zorg ervoor dat als je klaslokaal verlaat, dat je je laptop sluit. Of eventjes lokt. Dat is belangrijk, omdat als jij niet bij je laptop bent, dan kunnen andere mensen bij alle gegevens die je op jouw laptop hebt staan. Dus sluiten of lokken. Ik ga even wat pakken. Tip 3. Zet geen gevoelige informatie op een USB-stick of een externe harde schijf. Nou, je kent het wel, eventjes makkelijk wat informatie opslaan op een USB-stickje. Maar het gevaar schuilt dat je USB-stick vooral, die is heel klein, dat het kwijtraakt. En als het kwijtraakt, dan spreek je eigenlijk al over een datalek. Wil je toch graag informatie opslaan op een harde schijf of een USB-stick? Zorg ervoor dat je het encrypt. Dat kan je met software doen wat BitLocker heet. De link kan je onder deze video terugvinden. Tip 4. Denk goed na voordat je een attachment of een linkje in een e-mailtje opent. Op een dag krijgen we heel veel mailtjes binnen en die wil je vaak heel snel verwerken. Maar daardoor kan je ook wel eens wat makkelijker zijn met het openen van een linkje of een attachment. Wees hier altijd heel kritisch in. Denk heel logisch en goed na voordat je een attachment of linkje opent. Over het algemeen heeft ICT wel middelen om dat soort mailtjes eruit te filteren. Die zie je helemaal niet of bestanden of linkjes worden gecontroleerd voordat je het opent. Maar er kan er altijd eentje insluipen die niet alleen jou, maar ook een heel bedrijf of een hele school in de problemen kan werken. Tip 5. Wat is een datalek en wat moet je doen als je denkt dat je er één herkent? Nou, als eerst, wat is een datalek? Een datalek is wanneer er gegevens van een persoon eigenlijk bij anderen terecht is gekomen. Wat voor gegevens kunnen dat zijn? Denk aan adresgegevens, maar het kunnen natuurlijk ook medische gegevens zijn. Medische gegevens zijn, dat weegt wel wat zwaarder. Een datalek hoeft niet per se iets te zijn wat digitaals is. Het kan ook een pak papier zijn, de rapporten van studenten met adresgegevens, die je bij het vuil hebt gezet en die iedereen
zeg maar, kan bekijken. Nou, de meest voorkomende datalek van 2019 is naar de verkeerde persoon gegevens sturen. Dus over het algemeen een verkeerd mailtje, verkeerde persoon. Nou, wat kan je doen als je denkt dat je een datalek herkent? Meld het sowieso bij je FG, je functionaris gegevensbescherming. Als je niet weet wie dat is, kan je het ook altijd bij de ICT melden en die sturen het dan door. Wat gaat de FG doen? De FG die gaat dus eigenlijk eerst beoordelen, gaat het hier om een datalek? Gaat het om iets kleins of gaat het om bijvoorbeeld iets heel zwaars als medische gegevens? Als het daadwerkelijk om een datalek gaat, dan meldt de FG dit bij de autoriteit persoonsgegevens. Het niet melden van een datalek, dat kan dus wel tot boetes leiden. Dus mocht je het een keer herkennen, meld het gewoon. Het uitgangspunt is altijd voorkomen dat een datalek nogmaals plaatsvindt. Nou, mocht je aan het eind van deze video nog vragen hebben, ik heb een aantal handige websites onder deze video in de beschrijving neergezet. Heb je echt specifieke vragen, kijk dan of je bij ICT of bij je FG de vraag kan neerleggen. Dankjewel, doei!